Tandartsen maken zich grote zorgen omdat ze steeds minder kinderen langs zien komen, terwijl de zorg gratis is. Ja, het zou fijn zijn als we al die kinderen weten te bereiken, want ik vind het echt zorgelijk. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Vrijspraak voor uit de hand gelopen healingsessie. En alles mag, behalve een tas. Goedenavond. Het is gratis voor kinderen tot 18 jaar. Maar toch gaat 1 op de 5 Zeeuwse kinderen vrijwel nooit naar de tandarts. Tandartsen maken zich dan ook grote zorgen om deze cijfers. Want soms moeten kinderen al grote ingrepen ondergaan omdat ze te laat naar de tandarts gaan. Daar schrik ik echt van. Dus echt wel kinderen van 5, 6, 7 die nog nooit bij de tandarts zijn geweest. Dit ziet de tandarts graag. Kinderen die regelmatig langskomen. Maar dat gebeurt steeds minder. En als ze komen, zijn er steeds vaker grote problemen. Veel gaatjes, maar ook kiezen die op jonge leeftijd al getrokken moeten worden. Dat zijn hele vervelende dingen natuurlijk om te moeten doen. Voor alle kinderen tot 18 jaar is de tandzorg gratis. Toch ziet in Zeeland 1 op de 5 kinderen nooit een tandarts. In Zeeuws-Vlaanderen is dat nog meer. 1 op de 4 kinderen. Baart me zorgen. Ik vind het schrijnend dat in Nederland, waar de mondzorg en de tandzorg voor de jeugd tot 18 kosteloos is, dat is een groot goed. En ja, het zou fijn zijn als we al die kinderen weten te bereiken, want ik vind het echt zorgelijk. Ja, en zorgverzekeraar CZ maakt zich ook zorgen en gaat onderzoek doen hoe het komt. Bij mijn studio Ilja Tuning. Ja, Ilja, het is gratis, maar ouders gaan toch niet. Hoe kan dat? Nou ja, het kan zijn dat de ouders gewoon niet weten dat de tandarts gratis is voor hun kind. Maar het kan er ook mee te maken hebben dat ouders zelf steeds minder vaak naar de tandarts gaan. Want ja, als je volwassen bent, moet je wel zelf de rekening betalen. Nou, ouders gaan minder vaak naar de tandarts, nemen dan hun kinderen niet meer mee. Dat kan meespelen. Ja, CZ gaat nu onderzoeken waar het nou precies aan ligt. Ja, maar misschien zijn die ouders ook wel bang voor bijkomende kosten. Ja, daar zal het echt wel mee te maken hebben, want dat zie je in het algemeen. Hè. Mensen zijn echt bang voor torenhoge rekeningen. Niet alleen bij de tandarts. In de hele zorg moet je veel betalen, hè, je eigen risico. Maar je moet betalen voor de fysio. Mensen besparen op ziekenhuisbezoek, op de psycholoog. Mensen bezuinigen echt op de zorg. Ja, nu gaat CZ het onderzoeken, is een zorgverzekeraar. Maar je zou ook kunnen zeggen, ja, minder kinderen naar de tandarts betekent ook minder kosten voor CZ. Ja, maar het scheelt enorm in de kosten later. Dus het is ook kostenbesparend. Hè? Als je problemen in een kindergebit al kunt voorkomen, dan starten ze hun volwassen leven met een veel gezonder gebit en een veel betere algemene gezondheid. Dus het gaat CZ natuurlijk ook om goede gebitten bij kinderen, maar het scheelt ook enorm in de kosten later. Ilja, dankjewel. De 2 eigenaren van de voormalige Iboga-farm in IJsendijken zijn allebei vrijgesproken van dood door schuld tijdens een healingssessie in september 2019. Bij die sessie kwam een 34-jarige man uit Oudewater om het leven. Het OM eiste daarvoor 2 weken geleden een taakstraf van 240 uur. Het OM vond dat de eigenaren zorgplicht hadden en nam het ze kwalijk dat de 2 tijdens de sessie illegale geestverruimende middelen hebben gebruikt. Maar daar gaat de rechter niet in mee, omdat er geen geschreven voorschriften zijn voor healingsessies. De vestiging van mbo-instelling Scalda in Vlissingen heeft vandaag een aantal lessen moeten schrappen vanwege een DDoS-aanval op het computernetwerk. Bij zo'n aanval worden computerservers bestookt met een grote hoeveelheid data, waardoor de servers onbereikbaar worden. Na onderzoek bleek de aanval op het netwerk van 1 of meerdere personen binnen de school te komen of van binnenuit de school te zijn gecoördineerd. Scalda gaat nu aangifte doen en onderzoeken wie er achter de aanval zit. De Westsluis in Terneuzen is sinds gistermiddag gestremd voor al het scheepvaartverkeer. Tijdens een test liep een van de sluisdeuren vast. Daardoor kunnen er geen schepen meer door de sluis. Aan zowel de kanaalkant van de sluis als aan de kant van de Westerschelde liggen meerdere schepen te wachten om alsnog door de sluis te gaan. Wanneer de storing is verholpen is vooralsnog onbekend. Diergaarde Blijdorp in Rotterdam roept Zeeuwen op om zeepaardjes die aanspoelen niet terug naar zee te brengen, maar te bewaren en af te geven bij de dierentuin, zodat de kortsnuitzeepaardjes gered kunnen worden. Als deze zeepaardjes aanspoelen zijn ze vaak onderkoeld en als ze terug in zee worden gegooid, overleven ze dat vaak niet. Door ze in een plastic zakje met wat zeewater te stoppen en af te geven bij de dierentuin, kunnen ze gecontroleerd weer op temperatuur worden gebracht en later alsnog worden uitgezet.
Vlissingen maakt van alle Zeeuwse gemeenten de grootste kans om in de greep te komen van georganiseerde misdaad. Dat blijkt uit onderzoek door RTL Nieuws, die alle gemeenten heeft onderzocht op het risico van ondermijning. Dat deden ze op basis van cijfers over criminelen, schulden en wapenhandel. Vlissingen staat op plek 20 van de lijst. Veren staat met plek 343, het laagst van alle Zeeuwse gemeenten. Een knapzak, tosti-ijzer, magnetron, draaghond of winkelkar. Leerlingen van het Lodewijk College in Terneuzen mochten vandaag alles meenemen om er spullen in te vervoeren, behalve een rugzak. Heb je toestemming om het karretje mee te nemen? Nee. En hoe is dat nou om geen tas mee te nemen, maar een winkelkarretje? Ja, het is wel een beetje raar. Ja, en moeilijk, want we moeten die optillen bij de trappen. De school kreeg het idee voor de allesbehalve een rugzakdag door een TikTok-challenge uit Amerika. Het doel is om na 2 jaar corona weer wat vrolijkheid in de school te krijgen. Maar of dat nou echt zo praktisch is? Je zit nu met je voeten op al je boeken. Ik denk niet dat die daar veel beter van worden. We mogen ook geen tas, dus daar kunnen ze niet aan doen. Hè, dus. En zelf heb je een magnetron mee. Denk je dat die de volgende keer ook weer meegaat? Het was nogal heel zwaar om me uit mijn auto te krijgen vanmorgen. En het is heel raar om 's ochtends je spulletjes in je magnetron te doen in plaats van in je tas. Dus volgend jaar ga ik even kijken naar een ander voorwerp. Er moet meer gedaan worden om seksueel geweld te voorkomen. En er moet passende hulp zijn voor slachtoffers. Dat zegt de HZ in Vlissingen. De onderwijsinstelling probeert het onderwerp al jaren op de kaart te zetten. En geeft ook speciale cursussen aan hulpverleners en leerkrachten in opleiding. Ruim 13% van de jongens en bijna 38% van de meisjes tussen de 15 en de 17 jaar heeft een vorm van seksueel geweld of seksuele intimidatie meegemaakt. Dat blijkt uit cijfers van het CBS. Maar de hulp aan de slachtoffers laat nog steeds de wensen over. Vandaar deze studiedag. Vanuit mijn eigen praktijk haal ik ervaringsdeskundigen, mensen die cliënt zijn geweest, om te vertellen van wat belangrijk daarin is. Hoe heftig dat kan zijn, maar ook dat als je dat op een goede manier begeleidt, als je op een goede manier daarnaar vraagt en mee omgaat, dat je dan ook weer verder kan met je leven soms. Een van hen is Ilse Besuijen. Ze is als meisje van 12 seksueel misbruikt door een bekende van de familie. En ze vertelt op zo'n studiedag vooral ook over de nasleep van dat misbruik. Het misbruik stopt en vaak denkt de omgeving dan van nou dat is gebeurd en het ergste is geweest. Maar eigenlijk komt dan ook een hele moeilijke periode en dat is het gat waarin je valt. Daar heb ik het vaak over. Van wat heb ik gemist of wat had ik nodig gehad of wat doe ik nu zelf om iemand eigenlijk zijn eigen koers weer te kunnen laten varen. En vertrouwen in zichzelf terug te winnen. En zo'n studiedag zoals deze is hard nodig, want zelfs onder hulpverleners heerst er nog steeds een hardnekkig taboe op het bespreken van seksueel geweld. Ik heb verschillende hulpverleners gehad voordat ik een hulpverlener trof die het er wel over durfde te hebben. Hoeveel hulpverleners heeft het gekost voor jou om de juiste hulpverlener te treffen? In totaal 6 hulpverleners heb ik gehad voordat ik een hulpverlener trof die wat meer de diepte met me op durfde te zoeken. En dat is een heel warm proces eigenlijk geweest waarin ik een soort mijn eigen identiteit, zoals ik dat dan noem, weer terug heb gevonden. Volgens de docent is zo'n ervaringsdeskundige daarbij van cruciaal belang. Ik kan 1000 dingen zeggen, maar als Ilse het zegt bij mij, dan is het echt zo. Hè? Dus ik denk dat het veel meer impact heeft als mensen die het zelf hebben ervaren. Het zijn strijders, hè, dat soort meiden. Het zijn hele stevige vrouwen, want we kijken wel eens verkeerd naar maar die hebben alles overleefd. En dat zie je ook, er zit een power in die vrouwen. En als die vertellen hoe het voor hun geweest is en wat ze wel en niet moeten doen, dat komt altijd over. Denk je dat het makkelijker is om er straks in de praktijk over te kunnen gaan praten, omdat je nu al een ervaringsdeskundige gesproken hebt? Ja, ik denk het wel, omdat je toch al heel veel ervaringen hoort. En daardoor ook weet wat er gebeurt bij die meiden of jongens. Ja, je hebt toch wat meer vertrouwen, denk ik, in hoe je het gesprek moet gaan voeren, omdat je toch die handvaten hebt meegekregen. Dus dat is wel heel leerzaam. Het was wisselend bewolkt met zon en ook enkele buien, met hier en daar zelfs een wintersbuitje. Al bleef het beperkt tot natte sneeuw, want de temperatuur bleef met maximaal 5 graden boven het vriespunt. Vannacht en morgenochtend is er kans op mist en lichte vorst tot maximaal -2. Morgen aan de kust nog kans op regen, of een zonnetje moet ik zeggen. Verder is het bewolkt met mogelijk ook een buitje bij maximaal 4 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze app of op onze site. En voor nu nog een fijne avond.